Hey, welkom terug bij Karin's Papercraft. Welcome back. Thank you very much for watching. Wat leuk dat je weer kijkt, dankjewel. Vandaag heb ik enveloppen voor je. Today I have envelopes for you. Meer enveloppen, more envelopes than the ones I made last week, vergeleken met die van vorige week. Deze zijn voor gewone maten. These are for regular size cards. And I've been making a lot of them using my, leftover Christmas designer series paper. Ik heb er een heleboel gemaakt en ik gebruik daarvoor dat kerstpapier dat ik nog heb. Wie heeft dat niet over? Ik ga je vandaag laten zien hoe je zo'n kleinere envelop kunt maken voor een gewone kaart. Smaller envelope for just a regular size card. And to show you, if you have working letter, you've got a 4 1/4 by 5 1/2 inch card and you see it will fit beautifully. If you work in A4, als je in A4 werkt, moet je even je kaart wat kleiner snijden. You need to trim your card because this would be normal A4, you see. It is wider and not as high. So what you do is you trim your paper to 11 inches. Je snijdt het papier eerst bij tot 28 centimeter. And then you cut it at 4 1/8 of an inch. En dan 10,5 centimeter. Je kunt hem dubbel vouwen. Kijk, en dan is hij... Well, there's just a 3 mm difference. Dus een 3 mm verschil. 1/8 of an inch, 1/8 inch. Nou, daar kan ik wel mee leven. I can live with that. And it will fit in the envelope as well. So, your normal card, you have to trim it. Dus je normale A4 kaart die je over de helft doet, die moet je een stukje kleiner snijden. Goed, ik ga je een kaart laten zien met een bepaald patroon erop. I'm going to show you how to work with a patterned paper. You may recognize this paper. You get 2 from 1 full sheet. Je kunt er 2 enveloppen halen uit 1 groot vel. En allereerst ga je snijden. En dan wil je zo snijden. This is how you cut. So you put it in your trimmer. And you cut at 6 inches. Dan snijd je op 6 inch. En dan gaan we even proberen helemaal in beeld te krijgen. I'm trying to get it. Right? Oké, nou. This is how I've cut it. Zo heb ik het gesneden. Nu wil ik hem zo omdraaien. I'm going to flip it like that. And then at the ½ inch mark. Oops, even een snijmesje uit de weg. Let's get rid of my cutting blade. At the ½ inch mark, you put a score line and another score line at 5 3/4. En nog een rilijn op 5 3/4. Now it helps if first you do some folding. Het maakt het makkelijker als je eerst vouwt. Dus ik ga hem zo eventjes mooi vouwen. Dan kun je die lijn beter zien. It's more easy to see that score line. Now with a ½ inch mark, ½ inch score line at the top, dus met die ½ inch rilijn omhoog, leg je je papier op een ½ inch. En dan ril je vandaar tot die rilijn, tot de tweede rilijn zeg maar. Dus you score down to that score line and then you cut up to that score line as well. En dan snijd je tot op die lijn. Dan keer het papier om, je flip je paper. Now you move it to the 1 inch mark. Nu leg je hem tegen de 1 inch maat aan. En doe hetzelfde. Je rilt, je score down to that score line. En nu, en dit is mijn verbeterde model, this is the improved model. Now first you move your paper to the right, slightly. 1/16 of an inch. 1 of 2 mm, 16e inch. And then you cut up to that score line. En dan snijd je tot aan die rillijn. En ik heb nu eigenlijk aan de binnenkant van mijn rillijn gesneden. What I've done now is I've cut on the inside of my score line. I'll put a still in. Ik zal er een foto in het filmpje zetten. Dan kun je zien hoe dat eruit ziet. Want als ik dat zo omhoog til, if I try to move it upwards, my camera won't focus. So you do some folding and then some cutting. Je vouwt en je knipt. Ik heb expres deze kant van het papier genomen, want dan zie je het beter. I've taken this side of the paper on purpose because it will be easier for you to see. Oh, and this is all the scraps I have.
Dus er eentje weg. Nou, een paar kleine stukjes. Zo. Nu moet je tear and tape erop zetten. Tear and tape on your flaps. If I can find the beginning of my... tear and tape, I was trying to say. Okay. Some here. And along this flap. These are je glue flaps. Dit zijn de plakflappen. Dit wordt straks de bovenkant van je envelop. This is going to be the top of the envelope. And I'm putting the tear and tape on. So when I've put my card in, wanneer ik daar die kaart in gedaan heb, then I'll stick it down, not before. Okay, now then. I'm not removing all of the backing. Ik haal er niet meteen alle achterkant af. Want ik wil dat nog even vast kunnen houden. I want to be able to push down on my glue flaps when I fold over. Wanneer ik het omvouw. Kijk zo. I can hold it down. Push down here. And especially in this corner. Vooral in die rechter onderhoek wil ik het netjes recht hebben. Especially in this top. Well, top in the bottom corner. I want to keep it straight. And when I've stuck it down. Then I can remove the rest of the backing. Dan haal ik de rest ervan af. En met mijn bone folder doe ik het eventjes aan. En omdat ik dan straks dit wat kleiner heb gesneden, because I cut this shorter, now my flap will fold over beautifully. En dan plak ik er een etiketje op. I just put, this is just your ordinary computer label. And you see, it is see-through, but look, I'm putting two on top of each other and it's see-through no more. En dat is niet langer doorzichtig. Kijk eens, en een mooie envelop met een mooi afgewerkte achterkant. Ik maakte ze eerst zo. I made them like this before, but then you see this edge. En dat vond ik niet zo mooi. Ik vond die rand niet mooi. Ik vind dit veel mooier. Kijk, en dan heb je weer een leuke envelop. En I can add this to my hoard. En deze kan ik dan toevoegen aan mijn voorraadje. En met Kerstmis kan ik ze allemaal mooi versturen. En ik heb mijn papier mooi opgemaakt. I can send these as Christmas. And I've used my leftover designer series paper. Well, thank you very much for watching. Dankjewel voor het kijken en tot volgende keer. Bye bye.